En zijn jullie nou meer met cabaret of zijn jullie nou meer met muziek? Ik denk dat het eigenlijk wel equal is. Dat het gelijk is. En op een bepaalde manier zijn er periodes dat we natuurlijk... Nu zijn we aan het toeren, dus nu ligt de focus helemaal op het theater. En als we weer een nieuwe voorstelling gaan maken... komt er ook een periode dat we ons weer opsluiten in een huis... met gitaar en nog muzikanten. En dat we gewoon gaan werken aan nieuwe nummers. En... Nou, en het is ook ik denk dat de muziek die wij maken in het theater... niet per se de muziek is die je verwacht bij cabaretiers. We maken wel popmuziek. Er zitten ook rocknummers in de voorstelling bijvoorbeeld. Er zit een nummer van Dylan in... en een nummer van de Beatles. Wel door onszelf bewerkt. Maar het zijn niet standaard kleinkunst- of cabaretliedjes. Daar komt ook zo'n cd uit voort... omdat we genoeg materiaal hadden... wat zich gewoon prima leent... voor bijvoorbeeld radio of cd. Ik denk dat het wel uiteindelijk iets is geworden... wat echt weer de Gebroeders Frets is. Maar je ziet, als je het ziet, dan denk ik dat je zeker ook wel invloeden ziet... van aan de ene kant stand-up... en aan de andere kant cabaret, aan de andere kant popmuziek. En ja, of het nou Nederlands Hoop is uit de jaren 70... wat ik echt gevaarlijke, rockende cabaret vond... van Freek de Jong en Bram... En aan de andere kant denk ik in de popmuziek ook soms wel de invloeden van Akda en de Munnik... of juist Simon en Garfunkel. Dus ik denk dat je dat zeker ziet. En qua stand-up misschien Joep of Theo Maas misschien zelfs af en toe wel. Ik denk gewoon echt een blender van alle invloeden... die wij in onze jeugd echt ten overvloede hebben gehad. Ja, ik denk ook vaak, want ik bedoel... omdat je als duo op de vloer staat... krijg je wel vaak vergelijkingen van duo's... zeg maar, zoals Akda de Munnik... of een Veldhuis en Kemper of Jurk bijvoorbeeld. Maar het is eigenlijk, omdat je het allebei toch zelf maakt... heb je in je hoofd altijd invloeden... die gewoon veel meer solo zijn. Dus ik ben heel erg Springsteen-fan. Qua cabaret ook Joep van het Hek en zo. Heeft Johan ook zijn helden, weet je. We zijn net zozeer een duo als dat we twee mensen zijn naast elkaar, zeg maar.